Wij roemen in het kruis van de Heer Jezus Christus, in Hem, in ons heil, ons leven en verrijzenis, door wie wij verlost en bevrijd zijn. Wij zijn samen verbonden in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. De genade van de Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zij met u allen. Beminde gelovigen, in de naam van Jezus, welkom aan u allen om met ons mee te vieren. Waar de omstandigheden triest zijn, is het mooi om tijdens deze coronacrisis toch met elkaar verbonden te kunnen zijn. We kunnen niet samenkomen, maar wel samen bidden. Hartelijk welkom. Wanneer u deze dienst kunt meevieren. Ondanks de moeilijke situatie is Witte Donderdag ook een blijde dag. Omdat op die dag de Eucharistie is ingesteld en ook het priesterschap. Jezus deelde op de dag voor zijn lijden brood en wijn uit tijdens de maaltijd met zijn apostelen en sprak de woorden: dit is mijn lichaam, dit is mijn bloed, doe dit tot mijn gedachtenis. Dat is de kernwoorden van zijn voortleven in ons. Ook nu, ook vandaag. Zusters en broeders, laten we nu vragen om vergeving en verzoening voor onze tekortkomingen. Hij die als hoge priester uw apostelen en hun metgezellen deelgenoot hebt gemaakt van uw eigen zending om het heilswerk te voltrekken. Heer, ontferm u over ons. Hij die in de nacht dat hij wordt overgeleverd, ons het brood uw lichaam en in de beker uw bloed hebt geschonken. Christus, ontferm u over ons. Hij die als leraar en Heer de voeten van uw leerlingen hebt gewassen, opdat ook wij elkaar de voeten wassen. Heer, ontferm u over ons. Moge de albarmhartige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwig leven. Eer aan God in den hoogte, vrede op aarde, de mensen die lief heeft. Wij vrezen en aanbidden u, verheerlijken Heer God, Hemelse Koning, God Almachtige Vader, Heer God, Lam God, Zoon van de Vader, Hij die wegneemt de zonden der wereld, ontferm over ons. Hij die wegneemt de zonden der wereld, aanvaard ons gebed. Hij die zich aan de rechterhand van de Vader, ontferm over ons. Want Hij alleen zij de Heilige,
Hij alleen de Allerhoogste Jezus Christus. Met de Heilige Geest, in de heerlijkheid van God Amen. Laat ons bidden. We bidden in stilte paar momenten. Goede God, dit is het uur waarop wij het laatste avondmaal gedenken. Toen is uw Zoon begonnen het gastmaal aan te richten van zijn liefde voor de mensen. En met de dood voor ogen heeft hij ons zijn offer toevertrouwd tot aan het einde van dagen. Laat ons uit dit grote teken kracht putten tot liefde zonder grenzen en tot eeuwig leven. Door onze Heer Jezus Christus, je Zoon, die met u leeft in de eenheid van de Heilige Geest, God door de eeuwen der eeuwen. Nu gaan we luisteren naar de schriftenlezingen, eerste lezing. Eerste lezing uit het boek Exodus. In die dagen richtte de Heer het woord tot Mozes en Aaron in Egypte en sprak: Deze maand moet gij beschouwen als de beginmaand, als de eerste maand van het jaar. Maak aan heel de gemeenschap van Israël het volgende bekend. Op de 10e van deze maand moet ieder gezin een lam uitkiezen, ieder huis een lam. Als een gezin te klein is voor een lam, dan moeten ze, rekening houdend met het aantal personen, samen doen met hun naaste buurman. Bij het verdelen van het lam moet er rekening worden gehouden met een ieders eetlust. Het lam moet gaaf zijn, van het mannelijk geslacht en eenjarig. Je kunt er een schaap of een geit voor nemen. Je moet de dieren vasthouden tot aan de 14e van de maand. En dan moet heel de verzamelde gemeenschap van Israël ze slachten in de avondschemering. Vervolgens moet je wat bloed nemen en uitstrijken over de beide deurposten en over de bovenbalk van de deur van alle huizen waar het lam gegeten wordt. In diezelfde nacht moet het vlees gegeten worden, op het vuur gebraden. Het moet gegeten worden met ongezuurd brood en bittere kruiden. En dit is de wijze waarop gij het lam moet eten. Uw lendenen omgord, uw voeten geschoeid en uw stok in de hand. Haastig moet ge het eten, want het is Pasen voor de Heer. En deze nacht zal ik door Egypte gaan en alle eerstgeborenen van Egypte, zowel mensen als dieren, zal ik slaan. Aan alle goden van Egypte zal ik het vonnis voltrekken. Maar het bloed aan de huizen zal een teken zijn dat gij daar woont. Als ik het bloed aan uw huizen zie, zal ik u voorbij gaan. Geen vernietigende plaag zal u treffen als ik Egypte sla. Deze dag moet gij tot een gedenkdag maken. Ge moet hem vieren als een feest ter ere van de Heer. Van geslacht tot geslacht moet ge hem als een eeuwige instelling vieren. Zo spreekt de Heer. Nee,
Tweede lezing uit de eerste brief van Paulus aan de christenen van Korinthe. Broeders en zusters, zelf heb ik van de Heer de overlevering ontvangen, die ik u op mijn beurt heb doorgegeven. Dat de Heer Jezus in de nacht waarin hij werd overgeleverd brood nam. En na gedankt te hebben het brood brak en zei: dit is mijn lichaam voor u. Doe dit tot mijn gedachtenis. Zo ook nam hij na de maaltijd de beker met de woorden: deze beker is het nieuwe verbond in mijn bloed. Doe dit elke keer dat gij hem drinkt tot mijn gedachtenis. Telkens als gij dit brood eet en uit de beker drinkt, verkondigt gij de dood des Heren, totdat hij wederkomt. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Een nieuw gebod geef ik u, zegt de Heer, dat gij elkaar lief hebt, zoals ik u heb liefgehad. De Heer zal bij u zijn. Uit het heilige evangelie volgens Johannes. Hoofdstuk 13, 1 tot 15. Het paasfeest was op handen. Jezus die wist dat zijn uur gekomen was om uit deze wereld over te gaan naar de Vader, en die zijnen in de wereld bemind had, gaf hun een bewijs van zijn liefde tot het uiterste toe. Onder de maaltijd, toen de duivel ried aan Judas Iscariot, de zoon van Simon, het plan had ingegeven om hem over te leveren, stond Jezus van tafel op, in het bewustzijn dat de Vader hem alles in handen had gegeven en dat hij van God was uitgegaan en naar God terugkeerde, legde hij zijn bovenkleren af, nam een linnen doek en omgorde zich daarmee. Daarop goot hij water in het wasbekken en begon de voeten van de leerlingen te wassen. En zij met de doek waarmee hij omgord was af te drogen. Zo kwam hij bij Simon Petrus, die echter tot hem zei: Heer, wilt hij mij de voeten wassen? Jezus gaf hem ten antwoord: wat ik doe, begrijpt gij nu nog niet, maar later zult gij het inzien. Toen zei Petrus tot hem: nooit in der eeuwigheid zult gij mij de voeten wassen. Jezus antwoordde hem: als gij u niet door mij laat wassen, kunt gij mijn deelgenoot niet zijn. Daarop zei Simon Petrus tot hem:
Heer, dan niet alleen mijn voeten, maar ook mijn handen en hoofd. Maar Jezus antwoordde, wie een bad heeft genomen, behoeft zich niet meer te wassen, tenzij de voeten. Hij is immers helemaal rein. Ook hij zijt rein, ofschoon niet allen. Hij wist immers wie hem zou overleveren. Daarom zei hij, niet allen zijt gij rein. Toen hij dan hun voeten had gewassen, zijn bovenkleren had aangetrokken en weer aan tafel was gegaan, sprak hij tot hen, begrijpt gij wat ik nu gedaan heb? Hij spreekt mij aan als leraar en Heer. En dat hij terecht, want dat ben ik. Maar als ik, de leraar en Heer, uw voeten heb gewassen, dan behoort ook gij elkaar de voeten te wassen. Ik heb u een voorbeeld gegeven, opdat gij zou doen als ik u gedaan heb. Woord van de Heer. Beste zusters en broeders, ja, beminde gelovigen. In deze moeilijke dagen van coronacrisis vragen mensen zich af waar onze God is gebleven met deze coronacrisis. Voltrekt zich een ramp. Zolang alles gaat goed, denken we niet verder na. Maar als het fout gaat, realiseren we ons dat onze levenswijze, ons leefpatroon, onze houding ons kwetsbaar gemaakt heeft. In het evangelie komt Jezus met zijn leerlingen bijeen om zich voor te bereiden om het paasfeest te vieren. Pasen, Pescha, herinnering aan de verlossing van het Joodse volk uit de barre tijden in Egypte. Voor de maaltijd die Jezus houdt met zijn leerlingen, maakt hij zijn leerlingen duidelijk dat meesterschap en slavernij niet bestaan. Het gaat hem om dienstbaarheid en liefde voor elkaar. Om broederschap, waarbij iedereen telt. Daarom had hij op de knieën en was bij de voeten van al zijn leerlingen. Die zijn verbaasd. Jezus is toch hun meester. Hij is een symbolische actie. Jezus draait op een revolutionaire manier zaken om.
Hij toont zijn meesterschap in dienstbaarheid. Meesters kunnen ook helpers zijn. Die maaltijd is bijzonder. Jezus breekt het brood en deelt het rond, terwijl hij zegt, kijk, dit is mijn lichaam, eet ervan. Hij doet dit ook bij de wijn. Drink allemaal uit deze beker, want dit is mijn bloed. Jezus heeft zichzelf weg. Hij heeft zijn lichaam en bloed onder de gedaanten van brood en wijn. Hij wil dat de mensen hem zo blijven herinneren als meester, maar ook als helper. Hij vraagt de leerlingen en hun opvolgers dit tot zijn gedachtenis te blijven doen. Tot op de dag van vandaag herhaalt dit wonder zich nog tijdens die Eucharistieviering. Eucharistie is de erfenis die Jezus ons geeft. Zolang wij doen wat Hij heeft gedaan, is Hij blijven in ons midden. Als meester, als helper. Lieve mensen, er bestaan in het leven veel tegenstrijdigheden. Zoals dag en nacht, geboorte en dood, gezondheid en ziekte, koude en warmte, liefde en haat, goede en slechte tijden. God heeft ook dezelfde ervaring gekend in Jezus Christus, zijn Zoon. Hosanna en kruising hem, leven en sterven, passie en dood, verheerlijkt en vernederd worden. Maar het woord passen, dood is niet het einde. Terug naar nu in onze situatie. Van deze crisis valt veel te leren. Het is niet het einde van de wereld. Wij zullen verder gaan, opnieuw beginnen. Met meer compassie, meer verbondenheid, meer begrip voor elkaars situatie, meer geloof. Duister bestaat niet zonder licht. Na regen komt zonneschijn. We moeten sterker uit deze situatie komen dan we erin gegaan is. Waar onze God gebleven is. God zal ons altijd helpen. Hij is immers niet alleen meester, maar ook helper. In vertrouwen en geloof in Hem moeten we samen met Hem om elkaar heen staan. Samen met Hem werken aan een nieuwe, betere wereld. En dat is mijn boodschap. En dat is de boodschap van Witte Donderdag. Mogen de albarmhartige God zegenen ons in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Nu gaan we bidden, onze voorbeden.
Tot God bidden wij, die wil dat wij in liefde en vriendschap omzien naar elkaar. Voor allen die in onze samenleving verloren lopen. En voor allen die lijden onder geweld. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Voor allen die in navolging van Christus brood breken en delen. Voor de kerk en allen die haar leiden. Zegen hen met uw geest van barmhartigheid. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Voor allen die omwille van hun geloof vervolgd of onderdrukt worden. Sterk hen met uw geest van volharding. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Voor alle mensen die wereldwijd slachtoffer zijn van het coronavirus. En voor allen die patiënten met hun zorg en deskundigheid begeleiden. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Dan zijn we nu een moment stil voor onze eigen gebeden. Goede God, blijf bij ons op onze levensweg. Zo bidden wij door uw Zoon Jezus Christus, die met u leeft in de eeuwen der eeuwen. Amen. Nu gaan we de altaar voorbereiden met de brood en wijn. Als jullie weten, jullie kunnen niet aanwezig zijn in de kerk, maar onze kerk heeft uw steun nodig. U weet dat onze parochie u kunt ondersteunen in en door de digitale betaling. Hartelijk bedankt voor jullie bijdrage in en door die digitale betaling. Dank u wel. Bid, sisters and brothers,
dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God de Almachtige Vader. Mogen we deze offer uit uw handen aannemen, tot lof en eer van zijn naam, tot welzijn voor ons en voor heel zijn heilige kerk. Laat ons bidden. Goede God, wij bidden u dat wij altijd op aardige wijze deelnemen aan dit mysterie. Want telkens als wij de gedachtenis van dit offer vieren, wordt de verlossing voor ons werkelijkheid. Door Christus onze Heer. De Heer zal bij u zijn. De Heer zal u bewaken. Verheft uw hart. Wij zijn met ons hart bij de Heer. Brengen wij dan aan de Heer onze God. Hij is onze dankbaarheid waardig. Heilige Vader, maak die eeuwige God om recht te doen aan uw heerlijkheid. Om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken altijd en overal. Door Christus onze Heer. Hij, priester bij uitstek, die in eeuwigheid blijft, heeft gezegd hoe zijn offer moet voortleven. Hij heeft zichzelf aan u opgedragen als offer van onze verlossing. Ons heeft hij bevolen voortaan dit offer aan te bidden om hem te denken. Als wij dan eten van dit lam dat voor ons geslacht, worden wij geestelijk sterk. Als wij drinken van dit bloed dat voor ons is vergoten, worden wij innerlijk rein. Daarom, met alle engelen, machten en krachten, met allen die staan voor uw troon, loven en aanbidden wij u en zegen u toe vol vreugde. Heilig, heilig, heilig de Heer, de God der hemelse machten. Vol zijn hemel en aarde van uw heerlijkheid. Hosanna in den hoge. Gezegend die gij komt op de naam des Heeren. Hosanna in den hoge. God onze Vader, wij danken u met heel ons hart, want Hij heeft ons tot leven geroepen. Hij heeft ons bestemd voor het geluk in Jezus, uw Zoon, onze Heer. In Hem zien wij uw goedheid en uw wil om ons allen te redden. Hij is het verlossende woord, uw helpende hand. Nooit willen wij vergeten hoe Hij heen wordt met ons in lijden en dood. Onze last maakte Hij tot de zijne. Zijn trouw wordt de onze. Blijven zijn wij u dan verschuldigd om Hem. God onze Vader, wij vragen u, zend over dit brood en deze wijn de kracht van uw heilige geest, dat zij voor ons het lichaam en bloed worden van uw veelgeliefde Zoon, Jezus Christus. Toen het paasfeest op handen was, kwam zijn uur. Hij had de zijnen in de wereld bemind. Nu gaf hij een bewijs van zijn liefde tot het uiterste toe. In het bewustzijn dat hij van u uitgegaan en naar u terugkeerde, heeft hij het brood in zijn handen genomen en zijn ogen opgeslagen naar u, God, Almachtige Vader, de zegen uitgesproken, het brood gebroken
en aan zijn leerlingen gegeven met de woorden: neem en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam, dat voor u en alle mensen wordt vergoten. Zo nam hij ook, toen zij gegeten hadden, de beker in zijn handen. Hij sprak de zegen en dankgebed, reikte hem over aan zijn leerlingen en zei: neem deze beker en drink hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed, dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonden. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van het geloof. Als wij eten van dit brood en drinken uit deze beker, verkondigen wij meer tot hij komt. Trouw aan dit woord, Vader, gedenken wij Jezus Christus, uw Zoon, onze Heer, zijn overgave in lijden en dood, de overwinning van zijn verrijzenis en de glorie van zijn hemelvaart. Wij bidden u deze gaven aan, het levende brood en de heilzame beker, terwijl wij vol vertrouwen uitzien naar zijn komst in heerlijkheid. Zend nu, Vader, de trooster en helper in ons midden, uw Heilige Geest. Weg de gezindheid van Jezus Christus in ons hart. Sterk ons vertrouwen, verruim onze liefde. Raak ons met het vuur van uw geest en breng ons elkaar nabij. Vrijmoedig in deze geest bidden wij u, Vader, voor uw heilige kerk. Bescherm haar en leid haar. Geef haar vrede en eenheid over de hele wereld. Geef wijsheid en kracht aan Paus Franciscus, aan onze bisschop Johannes en allen die hij als herders in uw kerk hebt aangesteld. Gedenk in uw goedheid ook diegenen die een bijzondere plaats innemen in ons hart. En vergeet niet hen, die door de dood van ons heen gegaan. Samen met heel uw volk, met de Maagd Maria, de moeder van de Heer, met de heilige Jozef, haar bruidegom, met de apostelen, martelaren en al uw heiligen. Samen ook met allen ter wereld die op u hun vertrouwen hebben gesteld, vragen wij om uw barmhartigheid, erkennen wij uw grootheid en brengen wij u onze dank door Jezus Christus, onze Heer. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God,
allmächtige Vater, in der Einheit von der Heilige Geist, hier und nu und tot in Ewigkeit. Amen. Nu, in Verbundenheit mit allen Gläubigen, bidden wir zusammen das Gebet, das Jesus uns gegeben hat. Unser Vater, die in den Himmel seid, Ihr Name werde geheiligt, Ihr Reich komme, Ihr Wille geschehe auf Erde so als in den Himmel. Geef uns Heden und täglich Brot, und vergeef uns unsere Schulden, so als auch wir vergeben an unsere Schuldenaren. Und bring uns nicht in Beprüfung, maar verlos uns an das Quade. Verlos uns Heer von alle Quade. Geef genadig Friede in unsere Dagen, dat wij gestürmt door uw Barmhartigkeit altijd frei mogen sein vom Sonde und befeiligt gegen alle Angst und Unrust, terwijl wij uitzien naar de zalige vervulling van onze hoop, de komst van onze Verlosser, Jesus Christus. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Laten we nu bidden om vrede. Vrede in ons eigen leven. Vrede in ons families. Vrede en genezing voor alle mensen die zijn ziek in deze tijd. Waar vriendschap heerst en liefde, daar is God. Het is een lied voor deze avond, de Witte Donderdag. Daar willen wij een begin meemaken in ons leven van alle dagen. Dat wij in vrede leven met elkaar, met onszelf, met God. Daarom bidden wij. Heer Jezus Christus, Hij heeft aan uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte. Geef vrede in uw naam en maak ons één. Hij die leeft in eeuwigheid. Nu jullie zijn in eigen familie, maar het is goed dat wij schenken vrede. Mogen de vrede van onze hand naar land tot land, maar dorp naar dorp. Zo wij kunnen een teken van vrede met elkaar delen. De vrede des Herren zij altijd met u. Lam Gods, dat wegneemt de zonde in de wereld. Lam Gods, dat wegneemt de zonde in de wereld. Lam Gods, dat wegneemt de zonde in de wereld. Zoals sinds Jezus met zijn leerlingen, zoals sinds eeuwen zijn volgelingen, zo gaan wij hier samen aan tafel als vrouwen en mannen van geloof. Kom dan om te ontvangen en te delen. Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heeren.
Zie het lam Gods dat wegneemt de zonden der wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden. Het lichaam en bloed van Christus heeft een eeuwig leven. Beste zusters en broeders, vanwege de omstandigheden, wij kunnen niet de gedaante aan iedereen delen, maar er zijn ook andere manieren de community te ontvangen, een geestelijke manier. Zo zullen wij een gebed uitspreken samen. Jullie kunnen dat bidden samen met mij. Mijn Jezus, ik geloof dat Gij in het allerheiligste sacrament tegenwoordig zijt. Ik bemin U boven alles en wens U in mijn hart te ontvangen. Maar ik kan dit nu niet werkelijk doen. Daarom bid ik U, kom tenminste op geestelijke wijze in mijn hart. Ik omhels U, alsof Gij reeds gekomen waart, en verenigen mij geheel en al met U. Laat mij toch nooit van U gescheiden worden. Amen.
Vooraan we bidden die slootgebeden. We bidden vandaag speciaal een gebed voor die coronavirus-crisis situatie. Wij denken aan mensen die zijn ziek geworden. En ook de mensen die doen de dienst voor deze mensen in het ziekenhuis, de artsen, verpleegkundigen en ook de onderzoekers voor een oplossing voor deze coronacrisis. Zo wij bidden samen. God, toevlucht in onze nood, kracht in onze vertwijfeling en angst, vertroosting in ziekte en lijden. Wees ons uw volk nabij en genadig. Nu wij allen die gevolgen ondervinden van het uitgebroken coronavirus. Wees een beschermer voor hen die dit virus hebben opgelopen. Wij bidden voor hem om hoop en genezing. Wij bidden voor hen die aan de gevolgen van dit virus zijn overleden. Dat zij bij u geborgen mogen zijn. Wij bidden voor allen die werkzaam zijn in de gezondheidszorg en het openbaar bestuur. Dat zij uw nabijheid en zegen mogen ervaren in hun werk ten dienste van heel de samenleving. Doe ons beseffen hoe groot uw liefde is voor ieder van ons en dat Hij met ons zijt nu wij de kwetsbaarheid van ons bestaan ervaren. Versterk ons geloof en onze hoop, zodat wij ons altijd zonder aarzelen overgeven aan uw vaderlijke voorzienigheid. Door Christus onze Heer. Laat ons bidden. Goede God, schenk ons de genade dat wij eens mogen genieten van het eeuwig feestmaal, zoals wij nu gevoed worden aan dit avondmaal van uw Zoon, die leeft en heerst in de eeuwen der eeuwen.
Nu als voorbereiding voor die Goede Vrijdag, wij gaan maken die altaarkaart. En daarna kunnen wij luisteren naar het evangelie van Lucas, volgens Lucas. Het evangelie van Lucas. Hij ging nu naar buiten en begaf zich volgens zijn gewoonte naar de Olijfberg. En ook zijn leerlingen gingen met hem mee. Ter plaatse aangekomen sprak hij tot hen. Bid dat gij niet op de bekoring ingaat. Hij verwijderde zich van hen, ging ongeveer een steenworp verder, wierp zich op zijn knieën en bad: Vader, als gij wilt, laat dan deze beker aan mij voorbij gaan. Maar toch niet mijn wil, maar uw wil geschieden. Toen verscheen hem een engel uit de hemel om hem te sterken. Aan doodsangst en prooi bad hij met nog meer aandrang. Zijn zweet werd tot dikke druppels bloed, die op de grond neervielen. Toen stond hij op uit zijn gebed en ging naar zijn leerlingen, maar vond hen van droefheid in slaap. En hij zei tot hen: Hoe kunt gij slapen? Sta op en bid, dat ge niet op de bekoring ingaat.